Uit oude geschriften blijkt dat mensen in de middeleeuwen al veel wisten over het gedrag van dieren. Monniken kopieerden geschriften zonder er iets aan te veranderen. Een kritische houding ontbrak. Een deel van de oude teksten berustte op verzinsels. De afbeeldingen getuigen van een rijke fantasie. Deze illustratie is wel juist. Eksters raken inderdaad opgewonden als ze een uil opmerken. Vogelvangers kenden dit gedrag van eksters en andere vogels tegenover uilen. Ze maakten er dankbaar gebruik van. Goed gecamoufleerd in een verplaatsbare hut, brengt deze vogelvanger zijn uil naar een roekenkolonie. De uil, in dit geval een oehoe, is vastgebonden en hoeft niets te doen. Uit de schuilhut steekt een stok waar verontruste vogels op kunnen landen als ze de uil lastig willen vallen. De jager kan de val met een touw dichtklappen. Het kan ook anders. De vogelvanger bindt op een open plek in het bos zijn uil vast, goed zichtbaar. Een uil, ook al is die vastgebonden, wordt in het broedseizoen door andere vogels als een bedreiging voor hun jongen gezien. Met scheldpartijen proberen ze de uil te verjagen. De vogels zijn zo opgewonden dat ze gemakkelijk in het net terechtkomen dat de jager rond de uil heeft gespannen. Net als dit gedrag van vogels was ook het gedrag van vissen goed bekend bij mensen die langs rivieren woonden. Het trekgedrag van zalmen bijvoorbeeld. Elk jaar trekken deze vissen massaal vanuit zee de rivieren van Alaska binnen om zich daar voor te planten. Ze moeten daarbij allerlei hindernissen nemen, zoals stroomversnellingen en watervallen. Beren weten wanneer en waar ze de trekkende zalmen kunnen vangen. Elke beer heeft een eigen vangtechniek. Het waarom van de zalmtrek zal de beren weinig interesseren. Voor een beer is de grote hoeveelheid zalm elk jaar opnieuw veel en lekker voedsel. Deze trekkende zalmen waren ook voor mensen een gemakkelijke voedselbron. Vooral als ze wisten wanneer ze de zalm konden verwachten. Jaar in jaar uit was er voedsel. Op ondiepe plaatsen waren ze voor het oprapen. Bij stroomversnellingen is een net nodig. Je hoeft hier niet in te spannen om aan eten te komen. Ook de zalmtrek was een bewijs van de welwillende houding van de voorzienigheid tegenover mensen. In de middeleeuwen was er wel kennis van het diergedrag, maar gedragsonderzoek was niet gebruikelijk. Je kon de schepper beter eren om alles wat hij aanbood. Al leek de schepping op het eerste gezicht niet steeds even nuttig, toch zouden de mensen er op den duur achter komen dat deze gevaarlijke wolven ook nuttig konden zijn.
Het gebruik van lokvogels is ook al heel oud. Modellen misleiden overvliegende eenden. Hier lijkt alles veilig. Maar tussen het riet loert een jager. Het gebruik van lokeenden is een voorbeeld van de manier waarop mensen hun kennis over dieren benutten. Dat geldt ook voor de valkerij. De jacht met afgerichte valken was een geliefkoosde bezigheid van de adel. Keizer Frederik II was een verwoed liefhebber van deze sport. Deze valken zijn met de hand grootgebracht. Ze zijn niet bang voor mensen. Er kunnen verschillende soorten worden gebruikt. De slechtvalk is een van de meest gewaardeerde jachtvalken. De leren handschoen moet de hand van de jager beschermen tegen de scherpe klauwen. In het jachtgebied wordt de valk losgelaten om de prooi te vangen. Een slechtvalk is heel snel en wendbaar. Hij kan snelle prooien achterhalen. Met de hand grootgebrachte valken weten nog niet hoe ze moeten jagen. Daarom worden ze afgericht. Aan een touw draait de trainer een namaakprooi rond. De valk probeert deze te pakken. Keizer Frederik leefde in de vroege middeleeuwen. Het was voor die tijd uitzonderlijk dat hij onderzoek in de natuur naar het gedrag van dieren stimuleerde. Zijn idee over de herkomst van ganzen week af van wat men algemeen dacht. Daarom stuurde hij een afgezant erop uit om de ganzentrek te onderzoeken. Deze aanpak, zelf onderzoek doen om een hypothese te toetsen, zou pas vele jaren later algemeen worden. Bij deze serie hoort een handleiding met kijkvragen, antwoorden en achtergrondinformatie en bovendien kopieerbare leerlingenpagina's. De handleiding is te koop voor de prijs van €12,50. Bel tijdens kantooruren 0900 1344 of kijk op www.schooltv.nl.